Je hoort voor het laatste hier de snackbar. Gemengde gevoelens zijn jou. Ja, zeker. Het is, je had mijn plezier altijd niet, en als je het net zo lang niet. En ja, maar ja, er een tijd van ophouden. Je zijn al van het laatste jaar, wie al net zo florissant, maar die coronatijd. Nee. Maar wie hebben ze wel terug in een lijn? Ja. Ja, de klant is altijd een steun. Hartstikke goed, altijd hier goede ontvangst. Top. Je komt zelf net uit Burgum? Nee, net meer, nee. Dus nee, maar ik zie er toevallig op Facebook voorbij komen. Nou, ik weet je in de buurt, ik denk kom maar even langs een bakje koffie. Zo. Ja, de laatste keer hier ben. Ja, ik ken het. Ja. Nog even erheen. Ja, natuurlijk. Als je het zelf kent, dan is het al even leuk. Ja. Ja, want je zijn al, er zijn dan vaak de verste klanten die je kwamen. Goeie, Donnie. Ja, dus ik denk waar we zijn wonen die nog wel even dag zijn. Familie. Dit is mijn oudste broer en een vrouw. Die kom ik nog even deel. Ja, even dag, zei ze. Ja. Nee, zo mooi als wat. Ja, en dan leidt er een hele geschiedenis hier. Ja, je zijn al van binnen heel pruttige feesten hebben we hier beleefd. Pruttige jeugd kwam hier altijd deel naar het voetbal in, naar het volleybal in, even een afzakkertje. Ja, serieuze gesprekken hebben ik gewoon met klanten. Van alles. Ja. En nou, ja, de laatste keer het vet om. Ja, Geen opvolgers? nee. Maat ik niet. De bij maat niet ondernemen willen. Nee, dat werkt niet. Maar ik ben net geen horeca-meester, dus Het is mooi. lekker zien eigen. Ja, zeker, zeker. Ik denk dat ik vannacht net zo lang staan blijf. Ja, doe dat televisie, maar niet.